Studiedruk bestaat niet. Ja, bestaat wel. Stress. Handelbaar. Tijdens onze overdracht zei het vorige bestuur, eindeloos pieken is één grote vlakte. Hoe pak je dat aan? Ja, nog steeds wel een work in progress, denk ik. Vooral met de technische bestuurskunde heb je niet dat alles zeg maar verplicht is. Dus je hebt best wel soms ruimte om te kiezen wat je gelijk gaat volgen en wat niet. En dat is wat ik zei, dat geeft best wel wat verantwoordelijkheid. En ik merkte dat ik het zelf best wel dingen meer op het laatste moment deed. Dus op het laatste moment colleges voorbereiden of op het laatste moment heel erg voor die tentamensblokken. En dat is wel onnodige stress die je zelf geeft, zeg maar. Ja, ik heb altijd mijn eigen to-do-lijst met dingen die ik moet doen. Dan zeg maar, ik in zoveel tijd, dan heb ik het gewoon druk, heb ik alle dingen te doen. En dan heb ik echt een to-do-lijst met echt 100 punten erop. En dan heb ik altijd stress, omdat ik denk dat ik dingen moet doen. Alleen soms pak ik dan even een half uur of aan het begin van de dag... dan ga ik even kijken van oké, wat heb ik allemaal al gedaan? En heel vaak als ik eenmaal naar die lijst kijk... dan blijkt dat ik al de helft al heb gedaan door de dagen heen. Dan denk ik, oké, chill, dat is ook gefixt. En ik denk ook, ja, met stress komt ook een gedeelte... als je hebt over het studeren, komt er gewoon plannen bij kijken. Op het moment dat je goed plant, heb je als het goed is geen stress. Hoe ga je daarmee om? Met die prestatiedruk? Eerder denk ik prestatiedruk op sociaal gebied. Hoe uitzicht dat? Nou, een goed voorbeeld was met de instemmingen. Als je hier in Delft komt, moet je een huis vinden, bladibla. En iedereen altijd gehoord van, maar Louise, vlotte meid, leuke babbel. En dan ook meteen een veronderstelling dat je dus sowieso wel wordt ingestemd. Want je bent toch zo leuk. En dan zat ik op een gegeven moment laatste 3, 4. Dan doe je het op zich ook. Deed het ook best prima. Maar goed, het werd niet ingestemd. Ik denk zelf eigenlijk altijd dat het eigenlijk fijner is om soms wat meer druk achter dingen te hebben. Omdat dat je heel erg er doorheen helpt. En hoe minder druk je krijgt, hoe meer volwassen je moet zijn. En dat is best wel moeilijk, soms. Falen. Ja, niet leuk. En denk ook onvermijdelijk. Ik denk op het moment dat je echt ergens voor inzet... en het lukt dan niet, dat het wel echt heel vervelend kan zijn. Maar ik denk wel dat dat gewoon bij het leven hoort. Dus in die zin is het denk ik, als het gebeurt, heel vervelend. Maar kan ik er ook daarna wel weer bovenop komen. Als ik kijk naar de studie zelf, dan werk je ontzettend veel samen met andere studenten. Natuurlijk ook vaak in teams. Kun je beschrijven, hoe gaat dat in de praktijk eigenlijk? Is dat makkelijk om samen te werken? Ja, je moet een beetje meegaand zijn. Of tenminste, dat maakt voor jezelf wel iets makkelijker. Hoe is het om met mensen van hele andere achtergronden samen te werken? Andere technische vooropleidingen of andere studies? Frustrerend en mooi. Het is een combinatie van beide. Ik wil een mooi voorbeeld ervan is dat ik vanochtend had ik een gesprek over beleid wat we met ChatGPT willen maken. En daar is dus echt één iemand van ethiek, één iemand van onderwijskunde, één iemand van AI, één iemand van cyberscience. En die keken zeg maar allemaal zo erg anders naar de implementatie en de invoering en de mogelijkheden en de kansen. Alleen je zag wel, ja, het is ook een heel complex probleem met heel veel vraagstukken eromheen. Dus als je alleen de ethiekkant zou toelichten of alleen de technische kant, dan kom je er ook niet. Dus je hebt ook die samenwerking nodig en die botsingen nodig om ook dingen van elkaar te leren. En zo tot een mooi eindproduct te komen. Wat is jouw allerbelangrijkste tip? Ga ook gewoon veel mensen opzoeken op de studie zelf, maar ook eromheen in Delft zelf of op een sport. Het is heel erg belangrijk dat je ook als persoon groeit en niet alleen cognitief, maar ook sociaal.